Ja, goud is hartstikke mooi, maar het is ja, eigenlijk net eens een focus voor mij. Als ik daar kan kiezen voor meer zekerheid en een bronzen plak, dan kijk ik daar even. Ik wil gewoon naar de Olympische Spelen. En of het nou brons, zilver of goud is, dan maak ik me net het bijzonder volle uit. Ja, natuurlijk goud is het mooist, maar met brons ben ik eigenlijk al heel tevreden. En dan ga ik daarna een uur volle bak trainen en dan is het enige doel is goud. Een topsporter die zegt dat de focus bij een WK net op goud ligt. Het klinkt vreemd, maar de uitlist van Epke Zonderland is zo helder als wat. We komen aanst waarom in de turnhal, maar er is meer. Want de turnboen had een speciale passenconferentie belang over het traject naar het WK en vervolgens de Olympische Spelen. Het doel van het boen is om zowel maar de man als maar de vrouwen met een ploeg naar de Spelen te gaan. En jochtje zei zondag weer de laatste keer dat de Nederlandse ploeg naar de Olympische Spelen te gaan. Dus het zou fantastisch zijn als we het vallen krijgen met het begeleidingsteam en deze groep sporters. Om dat nog een keertje te realiseren. De vrouwen van Wiersma waren op het Aroene WK negende. Een plak bij de eerste 18 Tokio betreft definitieve plaatsing van de Spelen. Als dat net slaagt is een plak bij de beste 12 vereeske, want dan komt er nog een kwalificatiekans op een zogenaamd testevenement. Het zou net heel realistisch zijn om te zeggen dat we gaan voor top 8. Maar top 12 dat is wel degelijk realistisch. Dus daarom zeggen we dat de wereldkampioenschappen net de belangrijkste. Het testevent wat nog een weekend daarna komt, dat is voor ons nog belangrijker. De vrouwen binnen op trainingskamp in Beekbergen, maar de mannen binnen er dus wel. Naast Epke Zonderland binnen er nog 4 malje van Heerenveen die het kans maken op een plak in de WK-selectie. Het gaat om Arjen Butter, Vlinier Ekkel WK-klant. De tweede is het jonge talent Michel Bletterman. Hij wie er de vorige keer al bij. Relatief nij is Glenn Smink, oerkwam uit Haarlem. En dat besluit Jeffrey Telusa, specialist op ringen, vlier en sprong. De concurrentie voor deze man is moordend, want er is plak voor 6 man in de selectie. En Jeffrey Wammers, Jury van Gelder en Anthony van Asje liekje naast Zonderland al wist van een plak op het WK. We hebben nog niet een echt meetmoment gehad. Vandaag is de eerste keer dat we voor het eerst hele oefeningen gaan doen. We hebben natuurlijk wel eerder centrale trainingsweekenden gehad, maar toen deden we steeds halve oefeningen. En ja, eigenlijk is dat niet te vergelijken met wat we vandaag gaan meemaken. Dus na vandaag durf ik er misschien een uitspraak over te doen, maar tot dat moment kan ik daar nog niks over zeggen. Ik heb geen idee, het wordt moeilijk. Iedereen heeft gelijk kansen. En ja, dat wordt een strijd. Butter en Bletterman zien er dus verliezen hierbij en die ervaringen op het grote podium kunnen in haar een vaardeelwerkje. Voor Jeffrey Telusa is het echt afwachten. Ja, ik zie mijn kansen gewoon 50-50. Ik probeer te kijken waar ik een bijdrage kan leveren. En voornamelijk op mijn 3 specialiteiten, en dat is ringen, vloer en sprong, hoop ik zeg maar me in het team te kunnen turnen. En dan is er nog Glenn Smink, die ten Jellylien de oerstap maken van Haarlem naar het Veen. Hij is specialist op voltige en dat is net het sterkste punt van Nederland als team. Op het NK heb ik het hartstikke goed gedaan. Ben ik 2 keer Nederlands kampioen geworden op sprong en op voltige. En op het WK, ik weet nog niet zo goed wat mijn kansen zijn. Ik hoop natuurlijk dat ze goed zijn. En op zich op de toestellen waar Nederland zwak is, voltige, ben ik Nederlands kampioen geworden. Dus we zien het al. Hoe die selectie hoeft Epke Zonderland hem geen zwaargen te maken. Hij focust hem op zijn rekoefening die hetzelfde wijze zal als het EK in april. Maar dan met de uitviering wel beter, want die wie vieren van perfect. Daar had hij dan ook het onwerken. Ja goed, ik ben saffier dat ik nou 2 keer een hele oefening heb geprobeerd in de training en die is 2 keer lukt. Dus dat is een goede score natuurlijk. En volgende week hebben we de eerste wedstrijd, dat is een wereldbeker in Gent. En ja, dan zorg ik ervoor dat ik natuurlijk even uitgerust ben. Dus komende week dan geven we het even wat rustig aan en dan fit aan de wedstrijd verschijnen. En dat is dat voor mij echt een goed testmoment op de Sjernweg steer. Maar een WK-medaille op het rek is net het enige wat Zonderland nodig gaat om naar de Spelen te maaien. Hij moet er nog 2 tastellen bij doen. Dat is een nieuwe regel, er moeten in totaal 3 tastellen van. Dus vandaar dat Bregen en voltige ik belangrijk voor mij binnen. En heel misschien nog sprong ik nog wel bij, even afhankelijk van hoe goed het gaat en of het team me nodig heeft ervoor. Oftewel, het schema van Zonderland is behoorlijk druk, maar hij is blessurevrij en dat had echt wel zoals west. De training werd trouwens zien als de eerste serieuze test van het WK. De turners moeten dan ook het schema volgen dat ze op een wedstrijddag ook hebben. Hoe meer het op een wedstrijd liek je zo'n testmomentje, hoe serieuzer het is en hoe meer waarde aan wordt hechten, denk ik. En dus geen om 3 uur voor u, dit waren dicht?
Ja, klopt. Ja, hebben ze besloten om dat toch maar gewoon binnen gesloten deuren te houden. En misschien is het inderdaad ik wel omdat het echt een belangrijk moment is voor de jongens. En nu moeten we kwestie kwalificeren voor het team. En dan is een beetje minder stress misschien wel gunstig voor sommige jongens. En als de juryleden die de testoefeningen beoordelen zullen arriveert binnen, worden wij verregen de cel te verlitten. Op 14 september wordt bekend hoe de definitieve selectie eruit zocht.